En dan gaan we naar het voetbal. Want vorige week zag ik dit. De KNVB heeft nieuwe richtlijnen om koppen in het voetbal te beperken. En met koppen in het voetbal bedoelen ze niet dit soort koppen. Ook niet fraai. Maar daar hebben we het een andere keer wel over. Maar het gaat echt om het koppen van de bal. Want deze zomer las ik dit. Balkoppen verhoogt het risico op dementie en hersenletsel, waarschuwt de Gezondheidsraad. Profvoetballers lopen 2 tot 3 keer zoveel risico op dementie als normale mensen. Dat is echt heftig. Toen ik het las, toen heb ik ook meteen Ronald Koeman gebeld en gezegd dat ik niet beschikbaar ben voor het Nederlands elftal. ik vind het doodeng. Maar goed, op basis van het onderzoek van de Gezondheidsraad komt er morgen een advies van de Nederlandse Sportraad. Want die hebben we blijkbaar. En de kans is groot dat ze gaan adviseren dat er in het voetbal minder gekopt moet worden. Dat is misschien verstandig, maar ook wel jammer, want kopballen kunnen natuurlijk heel mooi zijn. Ik bedoel, ik ben geen voetbalgek, maar die kopbal van Robin van Persie, die kennen we allemaal nog, toch? Ja? Zullen we nog 1 keer kijken? Ja, vooruit. Oké, nog 1 keer. Ik heb hem vanmiddag hoogstpersoonlijk opgedoken uit het archief. Op de redactie zeiden ze nog, moeten wij dat niet voor je doen? Maar ik zeg, nee, die kopbal van Van Persie, die is zo iconisch, dat lukt mij ook nog wel. Hier komt hij. En dan wordt nog in eigen doel gekopt. Hij stond op 49 doelpunten. Dit is de 50ste. Maar in eigen doel. Ja, blijft prachtig, toch? Blijft prachtig. Dat is een mooi moment. De paas ook van Danny Blind, toch? Wauw! Nou, dat koppen slecht is voor je hersenen, dat konden we al wel een beetje zien aankomen. Want de afgelopen jaren kreeg de ene na de andere oud-voetballer dementie. En dit zijn alleen Nederlandse voorbeelden. Van het Engelse elftal, dat in 1966 de WK-finale won, heeft de helft dementie gekregen. Dan ben je gewoon wereldkampioen geworden en dan ben je die hele dag vergeten. Dat wil niemand. Oké, nou ja, misschien de winnaar van het Anders Breivik Lookalike WK misschien. Oké, ja. Maar als... Het was een zwarte dag. Maar als zoveel voetballers dementie krijgen door koppen, moeten we dan niet gewoon koppen met kappen? Ik bedoel, kappen met stoppen. Nee, stoppen met kappen. Kippen met stippen. Laat maar. De vraag is, moeten we bijvoorbeeld iemand als Luc de Jong, die wordt gezien als de beste kopper van Europa, moeten we die niet tegen zichzelf in bescherming nemen? Want bij hem denk je soms ook van, gaat dat wel goed? Denk je er ooit over na of niet? Ja. Wat het met je wel eens. kop doet? Je hebt het er wel eens over ook. Ik heb het ook thuis wel eens over met Simo over. Het is wel dat je denkt van, nou, het is natuurlijk kwaliteit van je. Je gaat niet zeggen van, dat ga ik niet meer doen. Wat wil ik nou precies zeggen? Ik wou het ook doen. Je had het over dementie, Luc. En hij doet er luchtig over, maar de kans dat hij dement wordt is echt groot. Die is voor niet-voetballers al groot. 1 op de 7 mannen krijgt dementie. En voetballers lopen dus 2 tot 3 keer zoveel risico. En dan mag Luc de Jong nog blij zijn dat hij een spits is en geen verdediger. Want bij verdedigers is het risico zelfs 5 keer zo groot. Die koppen namelijk vaker. En dan ook nog eens meer ballen van grote afstand, zoals doeltrappen. Dat zijn ballen met een snelheid van 85 km per uur. En dan is de vraag toch, als in het dagelijks leven een hard voorwerp van een halve kilo op je afkomt met 85 km per uur, zou je dat dan opvangen met je hoofd? En zo ja, zou je dat dan meerdere keren per dag doen? En zo ja, zou je dat dan jarenlang blijven doen? Want dit is wat er op zo'n moment met je hersenen gebeurt. Als je die bal kopt, dat komt tegen je schedel aan. En die hersenen zijn een soort pudding, dus die gaan dan heen en weer. Ja, onze hersenen zijn een soort pudding. Dat is een gek idee, toch? Alles wat mensen ooit hebben bedacht, de snaartheorie, lingo, mensenrechten, dat komt uiteindelijk allemaal uit pudding. En door te koppen gaat die pudding dus als een gek heen en weer. En als je dat 1 keertje doet, kan er niet zoveel kwaad. Maar doe je dat 8000 keer, zoals profvoetballers gemiddeld tijdens hun carrière, dan kunnen de hersenen enorm beschadigd raken. Dat overkwam ook Wout Holverda, oud-voetballer van Sparta. Hij had dementie en hij overleed op zijn 63ste. Na zijn dood hebben ze zijn hersenen onderzocht in het lab. En ze zagen dat zijn brein van een pudding was veranderd in een soort... Ja, moes. Het is moes geworden. En dat is... Je kopt het los eigenlijk. Hè? Dus er komen eiwitten vrij als je kopt. En die gaan daarna verkeerd samenklonteren. Ja. Dus de hersenen van voetballers, dat is al geen A-merkpudding, zeg maar. Die worden door het koppen ook nog eens moes. Nou, in het buitenland begint het al steeds meer door te dringen dat koppen gevaarlijk is. In landen als Engeland, België en Amerika is koppen al verboden bij jonge kinderen, omdat bij hen de hersenen nog volop in ontwikkeling zijn.
volop in ontwikkeling tot Belg, maar toch. Dus laten we even kijken wat we in Nederland doen. Nou, de KNVB die kwam vorige week met nieuwe richtlijnen dus. En daarin staat geen verbod, wel verantwoordelijkheid. Koppen blijft onderdeel van het voetbalspel, maar wordt verantwoord, technisch goed en veilig aangeleerd. En dan denk ik toch, slaat dit ergens op? Als je verantwoord leert koppen, krijg je dan een heel verantwoord dementie? Of wat? Nou ja. Ik ben benieuwd hoe hier tegenaan wordt gekeken in de voetbalwereld. En dus gaan we erover verder praten met onze vaste sportverslaggever Diederik Smit. Ja. Diederik, heb jij een beetje een goede vakantie gehad? Nee. Mooi. Nou, er zou dus minder gekopt moeten worden in het voetbal. Wat denk jij? Gaat dat ook gebeuren? Nou ja, de cijfers zijn duidelijk. De gezondheidsschade is evident. Dus nee, ik denk niet dat dit gaat gebeuren. Nee. Jij denkt dat we gewoon in Nederland doorgaan met koppen? Ja, we hebben het uiteindelijk over de voetbalwereld. En dat is gewoon een heel conservatieve wereld. Voetballers die hebben nou helemaal een bloedhekel aan verandering. Maar dat geldt misschien minder voor kinderen, want die zijn nog jong. Hè, die kijken nog met een frisse, onbevangen blik naar de wereld. Ja, nou ja, de kinderen hebben ook al gereageerd. Hier, kinderen over nieuw kopadvies. Zonder koppen geen voetbal. Wow, oké, het is wel echt een conservatieve wereld, inderdaad. Zeker, ja. En de KNVB durft het ook niet te verbieden, want ja, dan krijgen ze al die kinderen over zich heen. Ja. Dus de KNVB zegt al jaren dat kinderen juist moeten koppen. Wij vinden een verbod op het koppen, zeker bij een bepaalde groep kinderen, vinden wij niet handig. Want op het moment dat je dat verbiedt, kunnen ze de techniek niet goed leren. En je leert het juist op jonge leeftijd heel erg goed. Ja, dat is natuurlijk net als met drank. Als kleuters niet drinken, dan leren ze ook niet drinken. Ja, precies. Ja, en zo wordt er dus ook gedacht over koppen. Als je ook kijkt naar de website van de KNVB... daar staan dus ook allemaal leuke kopoefeningen. Speciaal voor jeugdtrainers. Hier, verantwoord koppen. Met oefeningen als koptikkertje, doelkoppertje en latjekop. Nou ja zeg, zijn ze nou helemaal van latje gekopt? Nou ja, kijk, het klinkt leuk natuurlijk, hè, verantwoord koppen. Het probleem is alleen, het bestaat niet. Er is geen verantwoorde manier van koppen. De Gezondheidsraad die zegt ook van... het maakt niet zoveel uit hoe je kopt. Het gaat vooral om hoe vaak je kopt. Dat vergroot de kans op dementie. Ja, dus nu doen die kinderen latje, kop en koptikkertje... maar uiteindelijk spelen ze allemaal... wat wilde ik ook alweer zeggentje? En wie is die mevrouw ook alweertje? Ja. Maar de KNVB wil nu dus wel dat kinderen minder gaan koppen. Jawel, maar ja, in andere landen, Engeland en België... daar wordt het dus gewoon al verboden voor kinderen. Dat is veel overzichtelijker. Terwijl, ja, als je dat vergelijkt met wat de KNVB nu wil... ik heb even gekeken naar die nieuwe richtlijnen. Hier, richtlijnen voor veilig en verantwoorden aanleren van koptechniek. Prima. Beperken van het maximaal aantal kopballen tijdens training per week. 5 tot 10 kopballen tot onder 12 jaar. 5 tot 12 kopballen bij onder 12 tot onder 19. En 15 kopballen na een lange bal over meer dan 20 meter bij senioren. Huh? Maar waarom staat er ook 5 tot 12? Waarom geven ze geen precies aantal? Ja, goede vraag, maar dat leggen ze uit. Het maximaal aantal kopballen bij de training hangt af van het gewicht, de afstand en de snelheid van de bal. Dus moet je even voorstellen, straks op de training, je krijgt een hoge voorzet. En dan moet je dus tijdens die voorzet uitrekenen... hoe oud ben ik? Hoeveel ballen heb ik al gekopt deze week? Hoe zwaar is de bal? Wat is de afstand? En hoe snel gaat hij? En je bent 8. Ik krijg nu al koppijn en ik heb niet eens gekopt. Ja. Maar dit is dus weer zo'n typisch Nederlandse oplossing. We durven het niet te verbieden, want ja, men is gewend aan koppen. Het hele idee dat koppen schadelijk is... Ja, dat gaat er in de voetbalwereld gewoon niet zo makkelijk in. Schrik je van dit soort onderzoeken, Mike? Nee, maar het is wel algemeen duidelijk dat het koppen... Ik denk vooral als je hem verkeerd raakt, dan voel je het ook wel. Ja. Maar ik moet zeggen, als je hem op je voorhoofd... ik denk dat dat ook het sterkste van je schedel is. En dan moet het wel goed komen, denk ik. Wie was dit? Dit was Mike van der Hoorn, verdediger... en maker van het allergrappigste eigen doelpunt ooit. Wijnaldum. Aardige voorzet, hoor. Waar Berends is. Attent. Nou zeg. Van der Hoorn, goedemiddag. Nou, als dit geen hersenletsel is, dan weet ik het ook niet meer. Ja, je ziet dus ook, hersenschade kan ook heel leuk zijn. Ja. Maar
Nogmaals, de voetbalwereld kan dus niet tegen verandering. Dit is een jeugdtrainer die uitlegt waarom minder koppen gewoon überhaupt helemaal geen optie is. Het levert doelpunten op, het levert balbezit op, je wint de duels mee. Als je daarmee stopt, dan zou je dus ook de bal niet meer hoog mogen spelen. Ja, dan moet je met ballen denk ik van 150 kilo gaan voetballen, zodat die de rug niet meer doet. Ja, dus er is dus iets wat de kans op dementie zou kunnen halveren, maar dat kunnen we niet doen, want het levert balbezit op. Ja, nee, dan is het onbegonnen werk. Dan kom je bij de vraag, moeten we dat willen? Hè? Een samenleving met zoveel balverlies. Ja. Hey, hoe zit het eigenlijk met de ouders? Zijn die niet bezorgd voor hun kinderen? Nee, maar die ouders die zitten ook in die voetbalwereld, dus die willen ook geen verandering. Maar je wilt toch ook niet dat je kind hersenschade oploopt? Nee, maar ja, hij kan ook tegen de koelkast aanlopen. Spreekt ook niet heel veel vertrouwen van uit, toch? Maar ja, hij kan ook tegen een koelkast aanlopen. Ik bedoel, we hebben het hier wel over Donnie. Ja. Toch? Ja. Ja, en het gaat er dus om dat je het heel vaak doet. Dus als jouw kind meerdere keren per week tegen een koelkast aanloopt, ja, dan moet je er misschien gewoon mee terug. Ja, dus jij zegt, de voetbalwereld begrijpt de ernst van de situatie niet. Ja, nog even voor de goede orde. Wat jij net al zei, een gemiddelde Nederlandse man heeft dus een kans van 1 op 7 om dementie te krijgen. En door te koppen wordt die kans dus minstens 2 keer zo groot. Dus dat zou dan betekenen dat profvoetballers een kans hebben van 2 op 7 om dementie te krijgen. Dat is bijna 30%. Maar ja, dat is nog niet overal doorgedrongen. Dit is bijvoorbeeld Pierre van Hooijdonk over het aantal voetballers met dementie. Het percentage is dusdanig klein van alle voetballers. Nog steeds heel erg klein. Hè? Want ik denk dat het over de hele voetbalwereld 0,00... en misschien dat er dan een ander getalletje gaat komen. Ja, dat andere getalletje is dus al geweest, namelijk voor de komma. En dat is het getal 30. En ja, na die komma krijg je dan al die nullen van Pierre. Maar ja, dan heb je dus al dementie. Ja. En bij verdedigers is de kans dus 5 keer zo groot. Klopt, maar het probleem is dus dat dit soort getallen die maken geen indruk in de voetbalwereld. Maar als de kans 3,5 tot 5 keer groter is, dan is het toch meer dan 0,00. Ja, wordt een ingewikkelde rekensom. Nee, want het gaat over met name de verdedigers en de aanvallers. Dus de middenvelders en de bekkies en de buitenspelers... die doen eigenlijk al niet heel erg goed mee. Maar heeft Pierre van Hooijdonk eigenlijk veel gekopt? Ja. Pierre van Hooijdonk heeft vrij veel gekopt, ja. Dat is een van de beste koppers die we gehad hebben, denk ik. Okay. Ja. Maar is er dan geen enkele voetballer die zegt... ik ga gewoon niet meer koppen? Nee. Nou, eigenlijk niet. Ja, Daphne Koster heb je. Dat is iemand die wel gezegd heeft, ik kop niet meer. En dat is ook verstandig, want voor vrouwen schijnt koppen nog gevaarlijker te zijn dan voor mannen. En zij kopt dus niet meer. Okay, nou, wat goed. Ja. En waar speelt zij? Zij is gestopt. Oké. Ja. Maar jarenlang voor Ajax gespeeld en Nederlands elftal. En nu speelt ze nog wel op amateurniveau en daar kopt ze dus niet meer. Kan soms lastig zijn, maar daar heeft ze iets op bedacht. Ik voetbal nog wel af en toe, maar ik kop niet meer. Ja, oké. Nee, ja. Dus ook tijdens een spelletje nooit meer koppen nu? Nee, nooit meer koppen. Nee, dus dat is met corners duik ik er onderdoor. En dan mogen mijn teamgenoten het oplossen als zij nog wel willen koppen. Oké, dus haar teamgenoten mogen wel hersenschade krijgen? Ja, het zegt iets over de sfeer in die ploeg, denk ik. Maar goed, dit is dus een uitzondering. Oké, dus jij verwacht dat we gewoon massaal doorgaan met koppen? Nou, die kans lijkt me echt 80,00000%. Dus ja, verwaarloosbaar. Oké, dankjewel, Diederik.